denk dat het een prachtige dag wordt. We zetten alles erom, wat uw lijfspreuk is van zet de vis maar in het water, dan ga je er wat van letten. Nou, het komt er een maat van mij, die had voor het hier, toen had ze weer zijn, de vis daar in de water. Dan ging de snoek in de boot of op de kant. Toen had ik me ook op doen, nou, sinds voor het hier doe ik geen mij. Wat is hier zo speciaal aan dan? Dat je met professionele vissersmeesters zijn, dat ze die een beetje leren hoe ze alles mast wanen. Dat vind ik wel mooi. Toen we hier kwamen, dacht ik echt van, oh, nou, dit ben wel haaien jongens. Dat ik net verwachten, eigenlijk. Maar dan denk ik wel van, oh, dat is wel jammer, want visken is wel echt leuk. Ook als het famke best. Ja, ik weet net hoe het komt. Misschien nou mannen met vrije tijd of zo. Vrouwen moet ik in het huis zeker al je ding dan, dus. Wat vindt de snoek hier zo interessant aan? Nou ja, als ze honger hebben, dan lusten ze wel wat. En dan, vooral in de winter, dan bidden we lekker dicht. Dat vind ik dan wel mooi. Nou ja, en dan ga je gewoon wat met veel goudvisje in wat donker water en dan haast er samen in. Ja, de hoofd natuurlijk altijd als wat vangst, maar als het niet vangst, dan ben je natuurlijk van die plezier, dus als het niet vangst is, is het prima. Ik hoop natuurlijk heel veel, maar ja, draaien dan vind ik het ook wel goed, ja. Wat is nou bij de eind? Nou, je ziet hier een beetje in de knoop. Okay. Dus we moeten er even naar opzetten worden. Maar hoe gaat het? Nou ja, voor mij gaat het nog net zo goed. Ik ga nog net hiervan. Kost het zelf niet verder? Nog niks, hè? Nee, nog net, nee. Dat denk ik gewoon, ja, ik weet zo net in, ja, ja, ik zit zo'n woord te denken voor zit ik nog aan een dikke vangen, zit ik nog een dikke vangen of... Maar net over vriendinnetjes of... Nee, daar ben ik nog met boot mee bezig. Ik ben al mee met visje bezig. Nou, we hebben wel zin in een visken. Ah, ik zou zeggen, er is een viswinkel hier in de water, dus dat kan. Daar hadden we wel van alles. Maar ook iets geen vis voor u vangen. Nou ja, nee, ik denk net dat de snoek zo lekker is om op te eten en de leukste kant van de snoek. Maar ze mooi weer omzetten. Dat maakt ook al, hè?